Ben je maar doen? Om weer op te helden, hè? Wat is heel? Om wat op te helden natuurlijk. Wat maak je roos van? Ja, dat weet ik niet. Nee, het is een winkel, joh. Geweldig. Ik ben op het stuit onderwijs naar het Boetenpost. Hij de mem die wij daar. Maar goed, dat is net de reden om het is wel de reden om erheen te gaan om een bak koffie te drinken. Maar ik wil ook even op straat even een paar mensen even wat vreden. Ja, ik wil benieuwd, wat is dit? Beeld van Boetenpost. Dit beeld van Boetenpost? Ja, de bremsen. Maar hoe ze er precies aankomt, dat weet ik al niet precies meer. Maar er zit wat verhaal achter, maar dat kan ik zo niet opnemen. En we hebben in je onderwijs net daar? Even eens rennen. Oh, en dus je vrije meer hoe je in Boetenpost? Ja. Ja, oh ja, best. Ja? Ja, zeker. Ja, het is een heel goed functioneel dorp, alles is er. Ja. Ja. Je missen niks? Nee, nee, ik ben vrijgezel, dus ik kon wel een paar mooie verhalen bij hebben, maar... Ja, zie je net in Boetenpost? Wel aardig, denk ik. Ja? Ja, ik kom wel naar 100.000 meter, maar dat geldt voor de meesten, denk ik. Oh, qua cent bedoel je ook? Ja, Ja? ja. Ik heb helemaal geen uitkering of niks, dus dan is alles wel welkom. Je had een flinke badskip in je ook wel. Ja, zeker. Ja, jongen. Even de ijsberg slaan en het laatst, want dan brak nog voor de laatste, voor de maaltijd, Ja. dus vandaar. Nou, inderdaad. Wat zul je niet dan? Wraps. Wraps. Oh, dan wat een beetje sla bij. Ja, er moet een beetje sla bij, hè. Nou, dan maak ik het even wat knapperiger. En hoe gaat dat nou zo in coronatijd, het winkel in? Nou, het feit dat ik net mij ging, dat is natuurlijk dat kapje voor en dat is net zo ongenaam. Nee. Nee, daar is niks van. De zweten. Zaten we aan de staan een keer lekker in het centje. Ik zie je wel heel sportief uit. Oh, even, dat is kort. Je bent een soort van reclameboer, denk ik, hè? Oh ja, dat had dus een beetje bij toe, weet je, vroeger ook al, hè. Ja. Die en dan een toerclubje in Boetenpost en toen weer het Kapinga weer een man wordt. Ja. Oh. Die sponsor dus wat. Ik ben een zogenaamde nugger. Wat? Nugger. Een nugger, wat is dat? Ja, dat is een niet-uitkeringsgerechtigde. Oké, nou, iedereen in Nederland die krijgt toch een AOW, dat het boven 64 is of 65. Ja, maar ik ben nog geen 65. Oh, is dat het? Oh, Ja, oké. ik zie er nog, sorry dat ik er zo oud uitzie, maar ik ben nog niet zo oud dus. Wij genieten er allebei van. We staan hier lekker even bij te praten. Oh, was weer natuurlijk al lang trok aan. Dat was weer op Thuiswest. Als je even letter op Jedde West weer, dan weer wij over voor het West. We gaan al op je wachten. Oh, ja, oh, zo, ja. Ja, Dan praat je daar even en... De meeste meer ook gezellig. Ja, zeker. Je hoeft net naar Drachten. Je hoeft net net erachter. Nee. Je had een flinke bril op. Ja, moet ik. Hooikoortsbril, hè? Dit is een hooikoortsbril? Ja. Oh ja? Ja, zoals krijg ik les van trainer heen en ja. Oké, maar hard op de palm zin dan of zo? Ja. Want zo zei het, gewoon hier en dat komt er wel op Ja, maar omheen. nee, het had wel de palm waar je net zomaar in mijn eigen op. Oké. Nee, Dus het helpt echt wel. heel erg voor je. Maar is dat nou weer begonnen dan? Ja, dus het hele hier is er al hekke les van. Oké. Ja. Maar neem ik het heel hier met zijn bril op? Nee, nog met ja, ik kan wel eigenlijk heel hier met zijn bril op, ja. Ja, nee, Als het wel wat zinnig is. Ja, maar het is veel die daar met zo'n bril op rennen. Nee, toen keek hem aan, hè. Maar ben je nog een arbeidsongeschikt of zo? Ja, Of, ik heb hartfalen, ik heb mijn rugwervels zijn versleten, ik heb slaapapneu, mijn ene been is korter dan het andere, dan mijn enkel is vastgezet. Die is gebroken en die is verkeerd weer aan elkaar gezet. Het paste niet en dan moest er een stukje tussen. Maar dan, ja, dan hebben ze een stukje tussenuit gehaald. Dus dan ben de ene kant een beetje langer dan de andere. Ja, dat is een heel verhaal. Nou zie je de vrij sportief uit, maar als je naar jouw fiets, dan denk ik van, nou, de kleine match is net helemaal bij de fiets. Hoe bedoel je? Nou ja, je zit heel sportief uit, ik denk ik om een racefiets, maar je zit gewoon op een normale fiets. De racefiets die hakkeleert net meer, ik vind dit volle makkelijker. Ja, hè? Volle makkelijker. De banden ben wat dikker en als dat wordt met race en racefiets. Ik ben net zo technisch, dus als er een ongebakken race onderwijs best ik verkost of zo. Hè? Oh, zo, dat is een trekker. Ja, een soort guttertrekker. Zelfbouwtrekker. Ja. Zelfbouw. Ja.
En dit is weer noorden, dit is een grutten. Die komt ik naar voren straks. Dit is de grutten, heb ik zelf gebouwd. Ja. Oh ja, zelf bouwen. Ja, 130 pk, 44 kilometer. En die foto's zijn je wat bij jou? Ja, je bent een beetje vrijgezel en nou ja, dan ga je net volle te presenteren. Ik kom net met een mooie vrouw langs, of maar een mooie vrouw. Hè? Ja, en dan... dan let je dit zien. En dan ligt dit even zien en dan gaat je 18 voort mij met 40% omhoog. Van heel vaak schoenen van Scapino uit Portugal. Ja. En ik kwam van hele kleine fabriekjes, huishoudens, Ja. die maakten schoenen in de garage. En dan moest je heen en dan haalde je 50 dozen schoenen op. En die moest je geladen. En dan ging je naar het volgende adres. Hartstikke mooi. Ja. En dan ging je weer terug. En ja, wat je voelde hebben. Van supercomputers met bewaking, zeg maar. Ja. Dat je één doosje achterin staan. En dan ging een apart auto mee met 2 bewakers erin. Ja. En dan ging je met 2 man even naar Madrid heen en weer. Een kastje van 50 kilo of zo. Ja, dat is wel leuk werk. Ja, ik zit in mijn huis. Ik ben aan het thuiswerken, dus dan moet je niet al te lang bij de computer vandaan blijven. Hè? Nee? Dan valt er de baas op, die is wel heel lang aanwezig. Die wil heel lang met de ijsberg slaan. Ja, daarom. Dus dat ging heel mooi tussendoor. Het was mooi weer. Ja. De hele dag binnen zitten, dat is ook niet altijd alles. Nee. Wat voor werk doe je dan? Ik werk bij Philips in Drachten. Oké. Daar is hele ontwikkeling. Dus, zit bij je in een scheerapparaat en dat soort dingen. Ja, dat is wel, ja. Nou, die krijg ik een broek deze week. Dus, Oh nee, dat is altijd goed. Ja, hè? Ja, zeker. Ja, want de burgemeester van jouw leeftijd, zoals ik zei, die gaan achter op een fiets, die gaan een accu. Ja, een brood, hè? Ja. Ja. Dat wil ik zeggen, ja. Ja. Ik praktiseer dat ik wel door op mijn gewone fiets, maar nee, ik word eigenlijk net. Maar ja, aan de andere kant, de knibbels werk wat minder dus dan mag ik wel eens, hè? Nou, de jeugd die hing het hier wat voor de koop. Dat is hier wat de plaatselijke supermarkt, denk ik. Ja, Joel in de vlog? Ja, hoi. Goeiedag, hallo. Hallo. Hallo, kom je op een post? Nee. Ja. Ja. Of zit je hier op squallen? Ja. Ja? Ja. Op welke squallen zit je dan? Nee, ik zit op Kolm. Oh, Lauskleed, daar voel ik op zitten. Ja? Ja. Ik ben hier aan het vlaggen. Ja, ik ben vlaggen, ja. Voor jouw YouTube kanaal? Ja, voor mijn YouTube kanaal, ja klopt. Oh, dat is leuk. Ik denk al, waar leidt er nou een parkeerkaart op auto? Ja, ik denk, waar leidt het model? Dus Ja. ik denk, zo goed. Ik denk, zeker een bewaarder of wel zeker de En daar is men op autodel. Nou, heel netjes, hè? Ja. We steren een beetje. Ja? Niks te doen. Ja. Niks te doen? Nee. Nee? Maar kom ik ook squallen bij of zo? Nee, we hebben geen school. Ik wel. Ik Ja? kom serieus net, ja. Kijk, jij bent een squallen maar hier, maar hoe zit dat? Nou ja, deze squallen ik zit in de kwetsbare leerlinggroep, maar volgende week in de squallen wel weer hier. Oh, oké. En wat voor opleiding doe je hem op Noordwind dan? Wat zei je? Wat voor opleiding doe je hem dan? Nou net, ik zit in mijn eerste. Of wat is dat? VMBO of zo? Ja, ik doe basis, die gebeuren. Ik denk in Noordwind al gelijk om beesten en zo, maar... Ja, dat denk ik daarvan direct al, ja. Maar dat is net zo. Nee, als ik om nog denk om mijn vrouw kan assen. Wat zei ze, dat niks te doen? Als ik om nog denk om mijn vrouw kan assen. Oké. Dat is een radiodocent, ja? Een docent bij hem squallen. Ja. Oké. Dat was net zo'n goede ervaringen mee. Nee. Nee, dat is soms, hè? Ja. Soms accadeert het net. Nee, ik denk dat iedereen gaat maaien, maar dat ik bijna... Nou, wie deze? Oh, wat gaan we weer? Lekker. Je krijgt jou een blikje drinken, ook wel. Ja. Ja? Ja. Lekker, energy drink? Ja. Oh ja. Ja? Is dat goed of niet? Nee. Nee? Oh. Net goed, alleen Ja, maar het is wel lekker. Ja, dat hij vaak, maar het spel wordt goed, dus Ja. het is vaak heel lekker, hè? Ja. Ah, dat maakt soms ik net. Alleen ik ken wel voor soms. Soms ken wel, ja, Ja. dat was net al daar. Nee. De vrouw die weer krijgt me voor, zit hier nog meer in. Ja, als ik even nog afweven ken. Ja. En nou stil hier even. Ja, zo. Dat dan. Dus je rent van alles om. Wat was je er in de hand? Sigaar. Een sigaar aan het roken? Hoe oud ben je? 15. En al een sigaar? Ja. En een beetje bedier? Nou, Valt daar? een beetje op de gang. Oh, zo nou.
Ja, nou, zie je? Dat is wel opgelost. gezegd, hè, want anders was ik zo weggereden. Hier je wel een, hè? Ja. Nou, zie je? Dat is een goede daad in je hoort, hè? Ja, prachtig. Ja. Ik ben goed, hè? Ja. Hoe viel ze daar nou bij deze goede daad? Nou, helemaal mooi. Wat zeg je nou? Helemaal mooi. Ja, helemaal geweldig. Ja. Kun je het maar even vertellen? Ik heb ook een goede daad in je. Ik weet een extra boel zitten. Dat is wel, ja. Je weet het nou. Ik denk dat ik net merk al, dat ik nog nee, wat nee ze met elkaar gaat, dus ook ik net denk dat zei ik 10% kwarting, daar leeuw ik echt nog niks van. Ja, Nee? Maar, ja, jongen, ik heb me echt niet eens leeuw. Ik had die alleen nog een keer en de kerst wel horen keertje. Maar ja, dat is dan goed verder, dus waarom wist het net gewoon nog. Maar ik vind eigenlijk wel dat het nou jou zei in een film kan komen, dan ga je ook reclame maken. Dan vind ik wel dat je een wat kwarting krijgen van Kapinga. Zeg dat er maar een bij. Ja, ik zeg het precies. Oh, praten. Succes ermee. Ja, heel erg. Jo. Succes. Vond je het nou een leuk filmpje? Dan Tom Heeg. Als meer abonneer dan op de Frieske Vlogger. Tot de volgende keer. Geweldig.